Opnieuw worden inwoners van Schiermonnikoog opgeschrikt door containers. En dat doet veel mensen dan ook denken aan de MSC-Zoeramp van zo'n dik 2 jaar geleden. Veel mensen zijn bang voor wat er in de toekomst gebeurt. Hoewel er nog geen containers zijn aangespoeld op het eiland zelf, is burgemeester Ineke van Gent vooral boos en gefrustreerd dat er nog niks gebeurd is in de politiek. We hebben wel meteen ook gezegd, als we hadden burgemeesters, het wordt nu wel de hoogste tijd dat die aanbevelingen van de Onderzoeksraad voor de Veiligheid nu eens met tempo worden uitgevoerd. Want die zuidelijke route bij slecht weer en harde wind, ja, dat is gewoon zeer onverstandig om dat nog langer toe te staan. De kustwacht zoekt nevens de burgemeesters bij Glieks meer voeg krijgen matten. Had de omstandigheden te min binnen om vlak boven de Waardeilanden te varen. Dringend advies hebben we niks aan. Je moet gewoon een dwingend advies hebben. Als dat gebeurt met deze weersomstandigheden, dit slechte weer, wordt er gewoon niet gevaren op de zuidelijke route. En bij hoge uitzondering op de noordelijke route, want je kunt niet zomaar uitwijken, want ook dat kan risico's met zich meebrengen. Ja, en ik denk dan ga je maar 1 of 2 dagen later met zo'n schip op pad om ons prachtige Waddengebied beter te kunnen beschermen.